Altijd links naar rechts, boven naar beneden. Omdat het Chinees boeten het regulier onderwijs valt, krijgt de school geen financiële bijdrage van de oerhiet. Maar met deze ploeg van zo'n 20 bijen en het sponsorgeld kan de school nou in alle gevallen dit school hier open blijven. De lessen worden op sneu en jong. Eerst dacht ik nou, ik weet het nog niet, omdat het op zaterdag was. Ik heb mijn hele week al haast vol met eerst 2 keer in de week turnen, 1 keer viool spelen en dan dit nog misschien bij. Maar wil je dan wel zaterdags hier nog heen? Ik denk het wel, ja. Jood komt de tel onder water. I is 1. A is 2. I, A. Nevens de school is de taal tegenwichtig voor de toekomst van bijen. Ik denk elke vreemde taal dat je kan spreken is mooi meegenomen. Stel dat je voor een sollicitatiegesprek komt en je kan Chinees, Engels of Frans erbij. Dan denk je, nou ja, die is toch wel slim. Die heb je eerder een kans op een werk dan als je alleen Nederlands en Engels praat, denk ik. Ljouwtwiet is een van de eerste steden in Nederland met een Chinese basisschool. Intussen had ik snits een Chinese school. Maar de komst van wethouder Koster is de school in Ljouwt van de Moon weer officieel open. Ik zou jullie wel graag welkom tegen jullie willen zeggen. Dus wie kan mij vertellen hoe ik welkom zeg in het Chinees? Ja, wil je hier komen om het maar uit te leggen? Ni hao. Ni hao. Dat betekent hallo. In de lessen wordt het Mandarijns leerd, de Chinese taal, maar ook de cultuur is een belangrijk onderdeel. De broden Seng ben in de buurt van Shanghai en op latere leeftijd naar Nederland kwam. Ze volgen de lessen vooral voor het Mandarijns. We proberen onze best om onze Chinese taal te verbeteren. Want het wordt steeds belangrijker natuurlijk. En ook voor jezelf is het belangrijk om je oude cultuur nog een beetje te kunnen houden. Ik verwacht wel dat ik mezelf een beetje moet kunnen redden in China. De eerste resultaten wat het tellen onbelangrijk binnen al boekt. I, R, San, Se, Wu, Liu, Qi, Ba, Jiu, Shen.